Ja, het zal de hele week aftellen zijn naar Kroatië-België natuurlijk. Hè. Dat lijkt me het sportnieuws van de week. Vrijdag is matchday. Zo'n eindronde, dat is speciaal. Hè. Dat blijft een speciale belevenis. Dat zit toch bij de top van de wereld. Ik denk wel, een WK in Brazilië, dat tot ieders verbeelding spreekt. Hè. Dus iedereen kijkt daar enorm naar uit. Toby. Extra large, ja. Bakkeli, medium. Of small geven. Medium. Driesken, die zit hier bij de smallekes. Met allemaal perfecte. Nu moet het gebeuren. Kwalificatie in het hol van de leeuw. Dat zou mooi zijn, hè? Laurent. Simon. Ja, we maken voor elke speler krijgt zijn pakje, zijn naam komt erop, want dat wordt dan klaargelegd in het hotel. En daar pikken dat dan op, hè. Dat is gemakkelijker. De training kleden ze zich in het stadion. Daar trekken ze droge kledij aan. Gaan ze direct een bus op, komen zich douchen in het hotel. Dan komen wij terug naar het hotel voor de rest van de vuile kledij op tafel. Dan gaan we naar de bond, alles wassen. Hier zijn de wasmachines, droogkasten, waar dat alles gebeurt na de training. Dus wij zijn feitelijk verantwoordelijk voor al het praktische dat met de ploeg te maken heeft. Dus ik ga bijvoorbeeld ook op voorhand hotels gaan kiezen in het buitenland en zo. De volledige logistieke ondersteuning, hè. Dus alles dat met materiaal te maken heeft, van A tot Z. Daar zitten al die namen in, dat dan geprint worden op hun truien. Hè. Dat wordt allemaal de avond voor de wedstrijd gedaan. Want dan krijgen we pas de selectie. Hè. Van Dam is die erbij? Nee. Meestal voor de persconferentie weten we wel al de selectie. Dus ja, dat blijft hier binnen deze 4 muren. Pour les joueurs, Toby Alderweireld, Bakkali Zakaria, Christian Benteke, Nasser Chadli, Laurent Simon, Moussa Dembélé. Christian Benteke zal bijna zeker fit zijn voor de tweede wedstrijd. Ik heb een profiel met Romelu Lukaku. On va essayer de se qualifier le plus vite possible. Voilà. Quand le ticket quand il est là, qu'on peut le prendre, on va tout faire pour le prendre. Ce sera les 2 matchs. We hebben 2 wedstrijden met 1 punt. Simpel. Si on n'y arrive pas, c'est pas dramatique. On est encore ici contre le Pays de Galles. Mais moi, je n'aime pas perdre. Donc ça veut dire qu'on va aller là pour faire un résultat et pour s'assurer le plus vite possible. De spelers die durven al een keer hun spullen laten rondslingeren en vergeten. Hebben wij in elke hoteltraining een nummer gezet. Dus als we iets terugvinden, weten we van wie het dat is. De slottigste is... Romelu. Romelu, ja, maar niet op laten hangen van kledij. Ja. Dat is meestal onze captain en Moussa. Ja. We moeten overal onze eersten aanwezig zijn en vertrekken overal onze laatsten. Dus, Het is niet alleen fysiek. Het is ook, je moet er hierbij blijven dat je geen fouten maakt. Hè? Want als wij een fout maken, heeft iedereen het gezien natuurlijk. Hè? We hebben in het verleden een keer een stoot voor gehad met 2 verschillende nummers op 1 trui. Dus dat zit nog redelijk diep eigenlijk. Ja. De eerste dag dat we samenkomen, is dat vrij zwaar. Alles moet op zijn plaats, op tijd. Als we voor een match vertrekken, dan zitten we ongeveer bijna aan de 2 ton, denk ik. Schotland zeiden ze dat wij de ploeg zijn die het meeste materiaal mee heeft. Ja. Ze hebben hem er ook bij gezegd dat we de mensen zijn die het meeste werken. Maar als je veel materiaal mee hebt, moet je veel werken, anders. Mannen spelen allemaal bij topploegen, die zijn er ook geswanjeerd. Hè. Dus in feite als bond zou je een voorbeeldfunctie moeten hebben. Dus moet je zeker zien dat je tracht hetzelfde niveau te benaderen.
Ja, voor mij. We doen ons best, hè. Heeft goed, maakt indruk, hè. We zijn hier wel als een mascotte, hè, die overal meegegaan is. Hè. En als we die terug boven gehaald hebben, is die beter te gaan. Ja. We zitten met veel gekwetste spelers. Dus we moeten afwachten wat dat de resultaten zullen zijn van de medische onderzoeken. En hopen dat er zoveel mogelijk spelers fit zijn. Alles in orde? Dat wacht, nee. Bakken. 6 dagen voor de belangrijke WK-kwalificatie interland in en tegen Kroatië is de aanvoerder van de Rode Duivels, Vincent Kompany, geblesseerd van het veld gestapt. Ja, anders moeten we we hebben gebeld met een dokter van Man City. Ze hebben juist een scanner genomen. Ja. Het is een scheurtje tussen de spier en de fascia, dus zo rectus femoris en andere spier dan naar voren. Ja? Nu, het is niet zo'n zware knal, het is 2-3 weken. 2-3 weken. Hij heeft te veel op massaal gevraagd, op spierkrachten. Ja. En hij heeft een souplesse verloren. Tuurlijk. Hij moet meer yoga misschien zo, moet je... Ik weet niet, spreek een keer met hem. Benteke. Ja, die komt af om 3 uur. Christian Benteke, die is aan het revalideren, dat gaat vrij vlot, dus moeten we straks scannen. Van wat? En dan Marwan Fellaini, polsprobleem. Eden moet je bekijken. Wat gaat er daarmee? Je 15 minuten gespeeld gisteren, ja, maar is het volgende zondag? Zijn knie moet je, ja. Zijn knieën zijn alles moet je goed bekijken. Het is jammer dat er zoveel jongens geblesseerd zijn. Bijvoorbeeld een speler als Kompany, ja, dat is een uitzonderlijke kwaliteit. Maar ja, dat wordt opgevangen door andere spelers. En dat is de sterkte van de groep ook. De Vincent heeft net al gebeld, hij is aan het telefoneren, proberen kunnen opwachten. En hij zal vragen dat mag komen. Hij gaat vragen aan mij, vorige keer ook lief als je de kort, wat is dat? Hij gaat weer eens een vraag stellen. Nou, nog gelijk, ja, maar hij gaat weer... Ik ken hem nu al, die vraagt naar mij toe, hè. Ja, absoluut. Ja. Ah oui, j'ai ramené mon sac à dos. On va dire que, on va dire que je l'ai volé. Et ton training d'hôtel, tu l'as? Oh non, je l'ai oublié. Ah, voilà. Voilà. Il est chez moi en plus. Ah ouais, et voilà. Ça y est, mauvais point. Ça va Laurent? Ça va toi? Je l'ai oublié. Je te le ramènerai, je te promets, elle est chez moi. Maman? Ok, la menthe c'est quoi, une ouverture? Oui. On a beaucoup de blessés pour ce premier match en Croatie. Même des joueurs qui vont jouer ont quand même des pépins physiques. Mais bon, je pense qu'on peut donner tout ce qu'il faut pour déjà accrocher la qualification. Poids. Poids. Combien poids? Je l'abaisse un peu ou je mets le vraiment? Petit peu. Taille de chaussure. 9. Taille de chaussure. Chaussure Nike ou 40? 7. Mag ik eens zien? J'ai mal encore un petit peu, oui. Où? En coup? Le genou. Est-ce que tu vas venir une fois ici que t'as pas mal? Je savais que t'allais me dire ça, mais... Ja, je savais, attends. Tu joues un quart d'heure par match, c'est bon maintenant, hein? Mais ça va, hier, j'ai pas eu mal. Aujourd'hui, tu as d'abord pour ton entraînement. On voudrait bien faire des 3 contre 3. Pour que tu te mettes un peu dans le rythme, parce que... Je suis dans le rythme, là. Quoi, t'es dans le rythme? J'ai besoin de... Pendant combien de temps? Une semaine, c'est tout. Hein. Ah, c'est bien, donc tu peux travailler maintenant. Y a pas de souci. Donc il s'entraîne avec lui. Je vais vérifier ça. On y va? Donc, dépêche-toi là-haut! Il est où ton pantalon vert? Hein? Il est où ton pantalon vert? Tu l'as plus? C'est pendu avec. Ça, c'était rouge. C'est vrai la dernière fois. Une catastrophe. Tu n'aimes pas? À l'hôpital. Il faut toujours rigoler. C'est important d'être heureux. D'être heureux dans ce qu'on fait. Donc voilà, on vaut mieux le faire en gardant le sourire. C'est beau gosse comme ça. C'est bien, c'est un peu mieux comme... Quoi? Les lèvres.
I feel a little bit my knee. Where? Which side? My knee. Internal side? In the middle. In the middle of the knee? Yeah. I explain you. But you played yesterday Okay. Explain me. without pain? Par exemple, là tu lèves. Lève là. Voilà. Là, ça me fait mal. Ici. Ouais. En extension? Ouais, voilà. Au-dessous la rotule ou plutôt là? En dessous. Ah ouais. Et là, il y avait un petit peu de liquide, le monsieur il m'a piqué. Le docteur il a piqué. Qu'est-ce qu'il a mis dedans? Cortisone. Cocaïne, héroïne. Mais c'est pour ça que tu as marqué alors. Parce que Non, il avait fait prise de sang d'abord. Ah, c'est ça, oui, Pierre. Mais il a remis dedans après, oui. Dat is gewoon die knieschijf die eigenlijk wel. Dat heeft gedaan erop, dat bot. Pendant le match Ouais. contre Tottenham. Contre Moussa. Oui. Genou sur le genou? C'est Moussa. Son pied il est resté comme ça, je pense. Et ça a fait comme ça. Ah. En inderdaad, het is echt een sculptuur, dat bot van achterkant. Tu veux s'entraîner aujourd'hui ou tu veux pas? Oui, ça c'est mieux alors. D'accord. Mais après, quoi? Taping of tout? Non, rien de tout. C'est mieux, laisse comme ça. Mais après, on peut, après le soin, ce soir. Ouais, D'accord? Ce soir. Aucun problème. Et ton pied? Ton pied ça va rien. Avec le tendon? It's finished, my friend. Thank you, good job. Thank Non, you. on a été Tu as rien fait, oui, tu as rien fait. On a été respecté une fois que tu vas pas jouer, on a bien Tu as travaillé guéri? sur ça. Tu as guéri? Ouais, ça va maintenant. J'ai pas. Tu te mettre votre chaussure, tu as guéri? Ouais. J'ai plus mal. I forget my plastic bag. Why? C'est bien. I know, I'm beautiful. Thank you. I didn't say that, hè? I didn't say that. Pourquoi tu crois que c'est les journaux, c'est pour Gaan we enkel kijken soms? Ja, Met de jongens. Met de wedstrijd. Perfect. Non, tu crois les journaux, c'est tout pour toi. Gaan we er nu doen of wat? Hoef je nou niet aan, man. Gaan we er nu doen? Ik wil naar het ziekenhuis nu, voor foto's te pakken. Doe dat straks. Straks, oké. Ja, maar ga wel oefeningen doen. Wacht, nee, Nee. je blijft niet met Ik blijf mij om 5 uur langs de zaal, ik kom maar daar. Oké, stop. Ja, de ook heeft mij gestuurd. Ja, heeft hij dat gezegd zo? Ja, dus bijvoorbeeld hart komt uit en gaat het de bal en mijn enkel doet zo. En gewoon dat is, ja, en dat is gewoon, mijn enkel is gewoon niet stabiel op dit moment. Fucking hell. Fucking hell, the time is money, the time is money. Tu es vraiment un star, toi. Tu me laisses attendre n'importe quoi. Tu m'as convaincu d'aller à Angleterre. Pour toi, maintenant, si, là, c'est pareil. Qu'est-ce que tu penses, toi? Voilà, nouvelle batterie. Oh là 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 là. Si, tu demandes le chef pour ouvrir ça. Kom, Cristiano. Oh, devant, plus. Cristiano, c'est la nouvelle voiture de notre entraîneur qui j'en pense soin. C'est vraiment, on m'a demandé de se conduire pour prendre cela. Qui ça marche? Oui, aussi le sponsor BMW pour te convaincre pour acheter un. J'ai dit non. Ouais, j'ai acheté une BMW. Ah oui, lequel? Le X6. Ah, c'est comme moi. Toi aussi? Ouais. Toi, tu fais beaucoup de choses comme moi, toi. Non, toi comme moi. Ou moi comme toi. J'ai quelque chose d'intéressant à dire. Tu sais. Cristiano. Toi, t'as aussi un don. Dès que tu touches quelqu'un, tu sais mal. Comment? Hein? Et j'espère qu'avec ta femme, t'es doux quand même. Doux, très doux. Ouais? Incroyable. Je m'adapte directement. Je me suis blessé il y a 2 semaines contre Norwich en championnat. J'ai glissé et je me suis fait mal au niveau de la hanche. Et j'ai une petite déchirure musculaire, je pense. On va voir. Mais là, déjà, je me sens déjà mieux par rapport aux 2 semaines passées. Dus eigenlijk is deze allemaal een goede evolutie. En te bereiken is om een speel klaar te krijgen. Maar we moeten hem ook niet dingen voorspellen of voorspiegelen die hij niet aan kan. Hij moet ook risico's pakken. Dat heeft hij niet. Dus, let it be. Vincent. Lieven. Dag Vincent. Hoe is het, ça va? Vincent, Kroatië kunnen zeker en vast niet halen. Echt waar, 100% zeker van. Wales is twijfelachtig. Allee, wat ik voorstel eigenlijk is het volgende, Vincent. Dat is eigenlijk wel, als je dat echt wilt, als we een kans willen maken. Allee, met Wales is 50%, maar Vincent, niet meer. Echt waar. Nee. Ja. En Angleterre? Oui, reste en Angleterre. Ik had er echt zo lang naar uitgekeken. Het was even moeilijk. Het doet pijn, maar ik voel me nooit
Ik voel me nooit een slachtoffer. En dan begin je rond te bellen en zien hoe dat je het beste medisch advies kunt krijgen en dan hoe je het snelste kan terugkomen. Wat ik voorstel, Vincent, is pak je nu rustig aan en ik zou voorstellen om alles te overlopen en ik wil om er echt een keer definitief ons werk van te maken voor die heup te optimaliseren of ja. Want anders gaat het blijven sukkelen. En ik vind tegen Wales, ik zou persoonlijk Vincent echt met investeren terug in mijn rehab en de comeback maken voor het hele seizoen dan eigenlijk dit eigenlijk willen op spel te zetten. Ik zou dat zo doen. In uw belang, Vincent, omdat ik weet bijvoorbeeld opnieuw en ik wil. Anders gaan we de feiten achterna lopen. Als we nu gewoon volgende week even bij elkaar komen, de koppen bij elkaar steken om te zien en ik wil wat de mogelijke oorzaken zijn, dat we toch af en toe altijd een beetje die spielerstuurs blijven hebben of ja, dat we een keer uitklaren voor de toekomst, voor heel het seizoen. Ik zou dat zo doen. Oké, tot ciao. Dat vind ik, tot ciao. Jo. Ja, ik heb te veel risico. Risico, ja. Zeg, hey. Wat vindt u zelf? Wat zegt u? Ja, dat is mijn kans. Dus zeg 50-50. Je kunt dat niet maken, joh. Als die direct inscheurt... Nou, dan is het 6 weken. Minstens, hè. Vous voyez ici une plage blanche. C'est dans l'os. Ça, c'est l'anatomie. Et la plage blanche s'est localisée ici. Et on a confirmé que c'est en effet un arrachement de l'os. Ça va? Donc c'est pas le tendon, mais c'est l'os. Ok. Voilà. Vous voyez bien hein, ici. De zone, ouais. Dan gaat het om dit letsel eigenlijk. Zie je? Ja. Dus dat is eigenlijk het enige wat daar zichtbaar overblijft in de longen van die uitzaaiingen na de chemotherapie. Wat wij zouden voorstellen is om met een kijkoperatie dat één longletsel, wat te groot is om met de bestraling voldoende te controleren, toch weg te halen en aanvullend de bestraling te geven. En een combinatie van die twee zou de beste kans geven om dit te controleren zo lang mogelijk en is wat ons betreft de beste aanpak. Het is maar door de goede respons... Dat het dan toch niet goed komt. Ja, dat misschien toch... Ja, dat klopt. Dat klopt. Ja, daar kunnen we geen garantie in geven. Die risico is er toch altijd? Dat risico is er altijd. Dat is ergens een gok die we moeten nemen, maar... Ik heb nou wel mijn laatste kuur chemo gehad. Chemo, daar kunnen ze me niet meer in praten. Dat is heel moeilijk geweest. Hè? Ja, ik heb afgezien. Je hebt al heel veel chemo gehad. Uw reserve van uw beenmerg is enorm beperkt. Ja, want zo... Goed, ik zal even met professor Dumé overleggen en we komen zo dadelijk iets zeggen. Goed. Tot ziens. Ja, bedankt. Hè. Ja. Is dat niet goed? Ja, dat opereren, hè? Ja, dat is niet zo gelijk een andere keer als dat. Dat weet ik wel, maar dat is... Er is al een risico nou bij met opereren, hè. Dat is altijd een risico, hè. En dat is dan weer het... Ja, het is te groot nog om te bestralen, hè. Maar wel in het ziekenhuis gaan liggen. Ja, maar dat zal... Dat kan misschien maar een paar dagen zijn, nou. Ja. Dat is nooit plezant, hè. Dan zat er al een groot feest bij ons. En een barbecue, eindig chemo. Ja, er komt zo'n 30 man. Dus dan een gezellig barbecue, een pintje erbij. En dan komt dat wel goed. Dus... En dan in december nog een grote 5. Ja. 30 jaar 5. Ja, is dat van het geval dan? Mooi. Ja, je We zegt. willen nu filmen. Ik zou misschien liever nemen. Want het is toch nogal delicaat wat we nu moeten bespreken. Het ziet er niet goed uit. Het ziet
er niet goed uit. Ik zou zeggen, ja, ze gaan het proberen, maar als ze nou de volgende man iets gaan zien, dan is het gedaan. Dan is het een tikkende tijdbom. Als er iets terugkomt, dan is het gedaan. Ze kunnen misschien nog wel wat rekken, maar dat is ook alles mee gezegd, zegt ze. Dus, en de kans is reëel dat er iets kan komen. Dus. Dat zullen we zien, hè. Ja, ze zegt wel, hè. Ik zeg het nog met 30 jaar en over hem dood, denk ik. Ik zeg, ik moet hem nog 60 jaar meegaan, hè. Och ja. Zoals nog eens, ja, mijn bloed. Hij wil per se Brazilië halen. Dat hij zijn eigen dood nog aan optrekt. En als het geweest is, dat hij zegt, ja, het is genoeg geweest. Dat denk ik. Ik hoop dat het niet eerder is, want dan weet ik niet wat ik moet doen. Godverdomme. Ja, ik had dit toch niet verwacht. Zo. Ik had wel verwacht die operatie en zo, maar... Ja. Vendredi, c'est trop tôt. Ok. Et c'est quelques jours, ça nous donne... Maintenant, peut-être vendredi, ça va être... D'ici vendredi, ça va être mieux. Au plan... Ah oui, ça c'est clair. Le fait de ne pas pouvoir jouer, bah, c'est un peu dur, ça fait râler. Quand tu vois tes coéquipiers partent pour l'entraînement et toi tu dois rester en salle, ça fait râler, mais bon, ça fait partie du foot. Et je souhaite face à un bon résultat et qu'on ait cette qualification dès vendredi. Il a bien fait progresser Benteke, parce qu'il lui a appris, je l'ai même vu à l'entraînement, il l'a appris à jouer davantage avec son corps. Et d'ailleurs, après ça, Benteke, il a éclaté en Angleterre à Aston Villa. Il était une des révélations qui a pris une autre ampleur tant en championnat anglais qu'en équipe nationale. C'est devenu un très grand attaquant moderne. La tête de Benteke, c'est goal, 0-1, Christian Benteke. Dès que tu atteins quelque chose, bah, tu peux aller de l'avant, donc c'est de continuer, de rester le plus longtemps, d'être performant, de marquer le plus de goals possible et de gagner le plus de titres possible. Mon rêve, c'est de jouer la Coupe du Monde. Le très bon centre de De Bruyne, la tête de Benteke, c'est goal. C'est goal, la superstar débloqué. Weegt het zwaar voor jou ook, die afwezigheden? Benteke was de spits van de kwalificatiecampagne. Compagnie achterin is belangrijk. Misschien belangrijker in Kroatië dan in Schotland. Weet je, we kunnen rekenen, maar ze zijn niet daar. Ik denk, er zijn genoeg mensen die willen graag spelen. Zoals Romelu, hij wacht zijn kansen. Nu zal hij zeker zijn kansen krijgen. Bouba. Fond là, tu vois, fond là. Lui il a quel âge 9-5. Pied gauche, pied droit, j'ai jamais vu ça de ma vie, mon frère. Et il a quitté Anderlecht ici à quel âge? Qui, Anna? Ouais, combien de temps? À la place d'attaquant, vous êtes vraiment maintenant sur la même ligne entre Lukaku et vous, c'est l'un ou l'autre? Non, je pense que Romelu fait du très bon travail à West Brom et j'essaie de faire la même chose à Aston Villa. Est-ce qu'il y a une sorte de concurrence amicale entre vous et Lukaku, que l'un suit l'autre et vice-versa? Ouais, après, dire qu'il n'y a pas une concurrence, ce serait mentir, hein, parce que c'est un attaquant, je le suis aussi. Mais après, nous, entre lui et moi, il y a beaucoup de respect. Quand il a marqué son doublé contre Liverpool, je pense, je lui ai envoyé un SMS pour le féliciter. Et lui, quand j'ai marqué contre Reading, je pense qu'il m'a aussi envoyé un SMS. Donc je pense qu'il y a une rivalité. We hebben er wel eens een spelletje van gemaakt. Als Lukaku speelt, dan willen ze Benteke. Als Benteke speelt, dan willen ze Lukaku. Als er dan een keer niet wordt gescoord. En uiteindelijk, het laatste wat wij nodig hebben, is er zo'n discussie. Een voetballer die niet op het veld staat, is ongelukkig. Als je Lukaku bent, ben je niet blij als je op de bank zit. En ik weet niet of je dan dolgelukkig bent als Benteke 3 keer scoort.
Want dan weet je dat u volgende keer ook nog op de bank zal zitten. Dus dat is allemaal relatief, denk ik. Parce que moi, d'où j'étais, je l'ai vu là. Donc l'action, je voyais comment il s'est démarqué, il est parti. C'est des bonnes. Het is normaal dat elke speler wil spelen bij de ploeg. Ik haat het als ik op de bank moet zitten. Ik moet eerlijk zijn, ik haat het. J'étais très frustré, c'est normal. Je vais pas te démentir ça. J'étais quand même assez frustré. Je crois que parfois, c'est difficile de, par exemple, de jouer 5 matchs d'affilée, de venir en équipe nationale et de pas jouer du tout. Parce que tu es dans un bon rythme et le casser directement, c'est un peu difficile. Mais bon, on a déjà parlé avec le coach. Voilà. Et on continue. On continue à travailler et continue à marquer. Après, automatiquement, je vais retomber dans l'équipe. Je suis parti voir Manchester City Bayern. Ah, comment maintenant, moi je regardais à la télé, moi j'étais chez Altinga, fou. Moi j'ai dit non, j'ai applaudi à fou. Bayern Bayern, c'est trop fort. Parce que déjà l'année dernière, il jouait bien, il tournait bien. Mais maintenant, ça m'a impressionné. Mais je dis, tu vois pas que c'est le Barça qui joue là. Tu sais, à un moment, Ribéry, il donne à Alaba. Alaba, il donne à Ribéry. Ribéry, il donne à... Tu sais, ça, c'est Barça qui font ça. Ouais. Quand Alves, il donne à Messi. Messi, il lui redonne 4 fois comme ça. Maintenant, Bayern, je suis comme ça, chef. Je fais, non, tout le monde me regarde. Après, j'applaudis. On dirait que je suis là-dedans. C'est des bonnes places que vous avez. Ouais, franchement, des bonnes places. Il y a une loge. C'est comme si... Il a une loge? Ouais, il a une loge. Et il reste combien? Mais en fait, c'est pas cher. Tu sais, par exemple, moi, quand j'étais blessé et tout, je prenais une loge, c'est pas cher. C'est 300 pounds, même pas 250 pounds. Pour un match. Pour un match, hein? Ça va encore. Christian est out pour le premier match, mais pour le deuxième, on a beaucoup de chances de le récupérer. C'est trop tôt. C'est n'importe quoi. Le problème, quand on commence à parler, c'est pour ça directement. Non, mais tu sais, le joueur, c'est ça le problème. Le joueur, lui, dans sa tête, il se dit, il va être plus prêt. Mais la personne plus âgée, la plus sage, elle va dire, attends encore 3. Parce que moi, dans ma tête, je me dis, ah ouais, ça va, je cours et tout. Ah oui, qu'est-ce que tu cours un peu. Je cours un peu, oui, 10 minutes. Voilà, ça va, j'ai dit. Moi, je marche aussi, hein. Allez, encore dessus, hein. Heb je paard gestapt? Ja, als ik volle kracht erop zet. Show me. Zo dan. En zo maximaal mogelijk, hè. Oké, stop. En dan gaan we zien. Nu rechts voor, hè. Ja, dan voel ik dat wel. Ja, hè? Ja, dan liggen we zo wel in de jaar. Het is niet veel, maar het is toch wat anders, ja. Non, t'es resté là, hè? Ça va? We gaan pakken en dan gaan we dus doen. Simpele beweging, rechtervoet. Achteruit komen, hap, de grond raken en dan omhoog op één been staan. Kom maar, show. En lachen omhoog, lachen, hè, Hier. Push. Dus balans. 12 keer en het is geen armoefening, het is niet ballet, het is gewoon een voetoefening. 2, ja. 3. C'est moi balance aussi. Ik ben 4. Jij controleren. Jan Vertongen, daar zijn we dan. Hè. De laatste rechte lijn is het zo. Het gevoel ook in de spelersgroep. Het is de Rode Duivels staan op de drempel. Het is te hopen dat de laatste rechte lijn is. Daarvoor zijn we wel hier. We willen zo snel mogelijk de klus klaar van de kwalificatie. Ik heb de indruk dat alles nog vrij rustig is. Het is nu dat het moet gebeuren, maar dat zorgt nog niet voor bepaalde spanning. Dat zal wel komen, denk ik, naarmate de week vordert. En ja, je merkt het ook aan de mediabelangstelling is nog toegenomen. Big dream to go to the World Cup? Yeah, it would be another great thing in my career. And I would be very happy if we can finish the job. De spelersgroep is daar nog het meest nuchter van allemaal in. Ze zijn ervan overtuigd dat het kan. Dat is het grote zelfbewustzijn van deze spelersgroep en dat is helemaal niet verkeerd. Is er iemand die hier aan twijfelt dat het vrijdag gewoon gaat gebeuren? Nee, van ons in ieder geval niet.
Qu'est-ce que t'as caché? Rien. Vous connaissez pas la marque Pouline de caleçon? On va connaître maintenant. Il y en a un peu partout dans la chambre. Viens, on va dans ta chambre. Allez. Ça va? J'ai 35 ans, je vais sur 36. Et voilà, je suis avec tous des jeunes joueurs, la plupart, certains même très jeunes, et je pense que j'ai beaucoup d'expérience justement par rapport à tout ça et que je peux beaucoup les aider, et notamment aussi dans les grands rendez-vous, dans les tournois. Moi, je suis allé à la Coupe du Monde au Japon. Voilà, c'était un moment magique et on a appris. T'apprends beaucoup aussi en faisant ça, donc voilà, ce sont tous des petits détails que, avec tous les jeunes, quand il y a des moments un peu de difficulté ou des moments à gérer, il existe plein de moments. Tu mets Timmy, tu mets Daniel, ce sont des modèles, c'est mes deux derniers joueurs qui ont fait la Coupe du Monde avec moi, donc ils savent déjà comment ça marchait en 2002, mais ils n'ont pas su imprégner cette culture aux autres. Voilà, dommage, mais maintenant, Daniel a été très noirci dans la presse flamande, on l'a tué. Maintenant, il a peut-être fait une erreur, il n'a pas parlé, il a fermé tout, il s'est refermé sur lui-même. Mais si tu connais Daniel, c'est quelqu'un de très ouvert, d'un garçon d'une mentalité exceptionnelle. Voilà, mais on a mis une fausse image de lui. Et ça a été crié par différents médias qui ont voulu provoquer le wallon contre le flamand et tout ça. Tu vois, c'est cet esprit de polémique qui est chaque fois mauvais, malsain. On a eu des moments avec la presse, c'était un peu tendu. Dans ces moments-là, quand tu es jeune, tu sais pas trop comment faire. Les plus vieux sont là pour justement trouver les bonnes décisions, sont peut-être plus sages pour avoir une bonne réflexion. Et voilà, c'est surtout pour ça, pour tout ce qui peut se passer que tu as appris durant ta carrière. 7 ans Bayern de Munich, et il y en a encore qui remettent leur qualité de Daniel en question. Ok. Mais quand j'ai besoin de lui, il répond présent, tu le mets sur le banc, tu l'entends pas. Il pourrait gueuler, il ne le fait pas. Parce que pour lui, l'intérêt du groupe a toujours été primordial. Et ça, c'est une bonne mentalité. Ça, c'est la mentalité des gens qui font avancer. Tout ce que j'espère maintenant, c'est que il vient de gagner 3 titres. Chapeau, respect, il a fait une grande carrière. S'il pourrait arrêter sur une Coupe du Monde. Merci. Mon grand plaisir. Voilà. Tu dors? Non. Merci, merci. Ça, c'est les 30 meilleures minutes. C'est plus que 30 minutes. Je vais essayer de les engager pour les prendre chez moi la semaine. On va faire un transfert à Anderlecht peut-être. Ja, voelt toch hoor. Het is geen erotische Dat is wel wat anders. Pour eux, ça doit pas être facile parce qu'il y a... Ils sont devenus fort populaires ici maintenant. Ils sont tellement bons que tout le monde veut un massage. Donc pour eux, c'est des journées quand même compliquées. Mais si on joue bien les matchs, c'est aussi beaucoup grâce à eux, à leur travail. Als je nu Kompany, Lukaku van buiten, Benteke, als je die gedaan hebt, ja, dan gaat echt niet veel nodig hebben om te slapen s'nachts. Dan doe de Bakali, dan loopt er weg. Ja. Bij het ene is het meer het volume, dus het spiermassa dat je masseert. Bij het andere is het meer echt heel lokaal dat je gaat masseren. Spierbundels ontspannen, die zich gaan opspannen. Dat ze misschien een beetje uit balans zijn of omdat ze een verkeerde beweging gedaan hebben en zo. Een soepele spier is minder gevoelig aan blessures, aan overbelastingblessures enzovoort. Zijn spiervolume is veel kleiner, maar ook taaier. Dus die gaat van zichzelf wel een beetje harder aanspannen. Zo. Maar die krijgt ook gemakkelijk los eens dat je weet hoe dat die spier manipuleert, waar dat zijn triggerpoints zitten en zo. Het is genieten voor de masseur. Als je ziet dat je speler
die atmosfeer zet, als die zo wegkwijnt, als die zo weg aan het tommelen is, zo, dan weet je dat je het vertrouwen hebt van die man. Het WK is voor mij belangrijk genoeg om dat de afsluiter van mijn carrière te stellen. In het wielrennen had ik gezegd, mijn 20e ronde van Frankrijk zou ik stoppen. En dat is ook zo geweest. En dit keer zal het ook zo zijn. Dus WK, als je het dan anders gaat bekijken, dan zou ik zeggen... Het WK, België op het WK. Dat is al wat, hè. Dat is net de zwart-witbeelden voorbij, hè. Dan we praten. Als we teruggaan in de tijd, dan is het toch... Dan betekent dan toch nog iets, hè. Dan lezen we in de pers dat België achteruit gaat qua reputatie in het buitenland. Maar deze man die klikt toch de reputatie van België omhoog, of niet dan? Ballon, papa. J'avais pris un ballon et il m'a fait un peu mal. Mais ça va. Et l'autre doigt aussi, j'ai aussi touché aujourd'hui. Mais ça va. Bah, c'est normal, tu vois, que ça parfois ça fait un peu mal. Mais ça va. Tout le monde est prêt, je suppose. J'ai vu aujourd'hui Christian et Moussa, ils n'ont encore pas entraîné, mais Christian, je ne crois pas qu'il jouera. Ok, ouais, Tata, au revoir. Papa. Soms wil hij weten hoe het ging en hoe de training was of zo. Ja, natuurlijk, hij leest in de krant bijvoorbeeld van die is gekwetst of die is gekwetst. Of hoe gaat het met hem? En ook omdat hij een paar jongens ook wel kent. Is dat gewoon ook een beetje uit interesse om te weten hoe het met die spelers gaat en zo. En bijvoorbeeld ook als dat er vandaag zoveel geruchten waren dat Barça geïnteresseerd is in mij of zoiets. Of ik naar de pers moest gaan. Natuurlijk is dat helemaal niet aan de orde op dit moment. Dus stelt gewoon nationale ploeg en zo. Dus daar wil hij dat gewoon even over vragen. Want natuurlijk kan dat weer iets zijn dat nu opspeelt, nu we juist een belangrijke match hebben. En als we daar aandacht aan besteden, dan is dat niet goed voor de concentratie. Dus daarom dat dat gewoon een gerucht is. Pendant l'entraînement tu sens que ça bouge, tu m'appelles et on remet un strap en plus. Hein. On prend pas de risque avec ça. C'est bon, hein? Tu peux mettre la coupe à côté. On va gagner. Dat is een spelletje, lange bal naar de kant. Krijgt recht op 1 controle en dan moet die voorzitter komen. En dan naar gelang in 1 tijd is 2 punten. Pakt je hem in 2 tijden is het 1 punt. Mist je hem in 2 tijden is het min 1. Een volley is 4 punten. Een schade omhaal is 5 punten. Kevin, 11 points. Zach, 7. Yann, 10. Non, on avait déjà 7. Plus 1, ça fait 8. Hein. Non, t'avais 6. Il a fait point 1. Il a raté. Ah oui, il a raté. Ah, c'est juste, ok. Occupe-toi de jouer, toi. Nasser, 14. Et Driss, 18. We kunnen ons voor het eerst kwalificeren. En ik denk dat we die kans niet willen laten liggen. De wedstrijd tegen Kroatië is sowieso belangrijk. Ik zou het niet willen dat we daar verliezen, want dan moet je nog maar 1 wedstrijd om het te beslissen. Kijk, we moeten 1 punt halen op 2 wedstrijden. Heel simpel. Ik vind dat we dat gewoon die eerste wedstrijd moeten doen. Dan kunnen we daarna rustig nog een thuiswedstrijd spelen. En ik denk dat het ook leuk is gewoon om die mooie reeks neer te zetten. On a pris 22 points sur 24, ce qui est exceptionnel. Maintenant, il faut vouloir battre les records. Il faut vouloir aller au bout. Et ça, on veut y aller, donc je ne doute même pas.
Ik vind dat je nooit behouden moet spelen, want als 0-0 is, er kan altijd nog de laatste minuut nog een goal vallen. Ik ben altijd iemand van, dat heb ik misschien uit Nederland geleerd, maar ik ben altijd uitgaan van uw eigen kracht. Onze kracht is aanvallend voetballen en ik vind dat we daar ook moeten gaan aanvallen. Nu op dit moment is er eigenlijk nog weinig spanning. We zijn nog niet in Kroatië, dus voor iedereen voor zijn eigen uit te maken. Hè. Concentratie. Er zijn er die dat de dag van de match hebben, er zijn er die dat een uur voor de wedstrijd hebben. Bij mij, ja, als ik mij moet gaan klaarmaken voor naar het stadion te gaan. 2 more days. On va en Croatie pour gagner, pour prendre un point. Prendre le ticket le plus vite possible. Eux doivent gagner, mais nous, on va aussi pour gagner. On va jouer notre jeu comme on est habitué, sans rien changer. Et si ça ne marche pas, on va faire la même chose contre le Pays de Galles. Il faut 1 point sur 6, ça doit passer. Et la presse peut mettre la pression, tout ce qu'elle veut. Donc il n'y a aucune pression. Je crois qu'il y a du plaisir que de finaliser ce voyage et ce ticket. Klaar. We hebben talent, we zijn een jonge ploeg. Maar we hebben al zoveel ervaring. Op dit moment blijven we winnen, dus let's keep winning. Het is de belangrijkste match voor ons, dus, maar ja, we staan er goed voor, we moeten niet twijfelen, dus het zal wel lukken. Als je dat lat niet hoog legt, moet je niet goed presteren. Wij willen alles winnen. We willen alles winnen. Ik zeg het ook duidelijk, wij willen alles winnen. Alles wat er te winnen valt, willen we winnen. Vooral nu naar het WK toe. Ambitie is goed. Weet je waar wij ongeveer gaan zitten? Op een rolstoel, denk ik. Ja, maar in het stadion. Eens kijken, maar ik weet het niet zeker. Zelf, ik vind het een lelijk stadion, eerlijk gezegd. Ik vind het echt niet mooi. En zeker omdat het niet overdekt is sowieso al minder. Omdat je zit toch graag droog. Omdat je moet toch nog een terugreis maken. Als je dan heel nat zit en dan in het vliegtuig en zo is het niet aangenaam. Mijn darling. Hier wordt mijn wedstrijd voorbereid met de blauwe-witte kasjes. Ik denk wel aan Chelsea en ook wel aan Everton een beetje. En deze speel ik dan. 14 en 14. Ik heb de laatste hand gelegd aan de analyse van Kroatië zelf. En ervan uitgaand van onze eigen sterkte geven we dus enkele bepaalde dingen mee aan onze spelers. Het is natuurlijk wel zo dus dat wij het voordeel hebben van de 5 punten voorsprong. Voor ons is het niet echt van moeten, het is 1 punt nodig. Dus ik denk dat iedereen beseft, zowel spelers als trainer, als mensen die in de staf zitten, dat dit eigenlijk nu de periode van de waarheid is. En dat we dus nu dus echt dit verhaal kunnen afmaken. Dus datgene waar dus iedereen naartoe leeft in België, dit moet het moment worden. Ik kijk er dan ook echt naar uit. Ja, vanaf dat het loting was je al bezig. En dan en daar en dan daar en zo. Ik zeg ja. Het was een heel gereel voor naar zoiets te kunnen gaan, maar er ook voor over natuurlijk. Dus. Ja, maar het zal een heel schoon belevenis zijn, hè. Ik heb Wales van genoten, Schotland genoten. Als vrijdag winnen en we zijn zeker van Brazilië, dan mag mij al zo komen. Dan wil ik echt naar Brazilië gaan. Ik zeg dan hoe ik wil gaan, dat steekt me niet, maar zal ik er ook alles voor doen om daarheen te kunnen gaan. De mannen zijn. Tischke. Jatse! Hey, dit is het echt moment om te filmen, man. Nee, een zeven. Vies doekje. Ik ben een propere gast, jongen. Je moet zien hoe dat hier allemaal bij ligt. Ik heb nu gewoon een rode kop, jongen. Dat is niet goed, jongen. Hier, Jatse score, jongen. Ik heb je hem opgeschreven. Dat zijn gewoon punten, hè. Dat is niet, wij spelen niet voor geld, hè.
Dan moet ik mijn zak inpakken, want we gaan naar Kroatië. Om iets te pakken daar. Sloefjes. Dat is de spannendste match van het jaar. Dat is waar we naartoe gewerkt hebben. Dus, hopelijk de climax. Afwachten, hè. Hopelijk de kers op de taart. Zo snel mogelijk de klus klaar. Hè. Ik ben benieuwd hoeveel man dat er gaat staan. De dingen. Er schijnen allemaal mensen te zijn om ons uit te wijven. Dat is de 3 en de 4, 5, zoiets. 3 en de 5000. En, dat gaat wel mooi zijn. En ons eigen vliegtuig. Ook op onze stoelen staan namen. Nee. Ja? Ja? Nee. Nee, dat is wel iets unieks natuurlijk. Hè? En dat is een van de duiveluitdagingen geweest, dus dat is wel echt iets om naar uit te kijken. Allee jongen, we moeten vertrekken. Hè. Dries, er mee voor? Ja. Maar dat zal wel wijken die samen doen. Ja, dat is nog wel misschien. Guillaume, tu prends tout ça? Ouais, cool. Non, mais tu peux laisser dans la chambre. On n'aborde plus les matchs comme dans le passé où on se disait ça va être difficile. Maintenant, c'est plutôt on a confiance, on sait de quoi on est capable, on sait la qualité qu'on a. Et puis tout simplement, voilà, on se dit, on se base plus sur soi-même et on se dit maintenant, on se fait plus respecter par les adversaires. Et les adversaires qui veulent affronter la Belgique se disent ça va être un match difficile. On figure maintenant parmi des nations qui font peur et qui produisent un bon football. Vandaag vertrekken de Duivels naar Kroatië voor de grote finale match, de belangrijke match. En wij komen ze uitwijven in het kader van de duiveluitdaging nummer 7, le défi des diables. Excuseer, is deze goeie voor de Duivels? Ja. 2 jaar geleden dan spraken wij van wij gaan het WK winnen in 2014. Hoongelach was ons deel. We werden uitgelachen langs alle kanten. Nu is het ineens gewoon bon mot om te zeggen, ja, we zijn een van de outsiders. Binnen 2 dagen zijn we gekwalificeerd. Als we Kroatië verpulveren in eigen huis, het gaat wel wat pijnlijk zijn voor die mannen. Want uiteindelijk een sympathiek land, mooi land, Kroatië. Veel. De steun van de supporters is enorm belangrijk. Het zijn de spelers die de oproep hebben gedaan naar het volk toe. Wij willen naar Brazilië. En wij gaan er alles aan doen om samen met jullie naar Brazilië te gaan. En je ziet het ook, hè. Het volk staat volledig achter de spelers. Ja, dat is keibien, hè. Dus we zien helemaal niks. Momenteel zien we helemaal niks. En dat schijnt gebeurt er van alles. Voilà, we zijn daar. Wordt niet gewuifd, niks. Supporters op de tarmac. Dat is ten eerste al verboden, maar omdat het een levensbelangrijke wedstrijd is tegen Kroatië, laten de mensen van de luchthaven dat toch toe. Dat geeft toch aan hoe belangrijk de nationale ploeg is geworden de laatste maanden. Ik zie Fellaini, ik zie Hazard, ik zie alle spelers. Ah ja, logisch, die moeten naar daar vertrekken. Iedereen is hier, iedereen is er. Kan gebeuren, man. Fuck it. Niet bliepen. Ja, bliepen. Ja, die waren wel... Ze waren wel geconcentreerd, hè. Vond dat niet? On voit les joueurs à la fenêtre, ils sont en train de nous dire au revoir aussi. Voilà l'avion.
qui part en marche arrière.